Een groot feest wie het verliezen weken in Grace. Zo'n 8000 mensen zagen optredens van de belangrijkste Nederlandse bands van dit moment. Tussen deze grote namen ik draaien bands van de Popacademie uit Friesland. Te weten One Trick Pony, Daily Bread en Elske de Wal. Alle draaien riep voor een terugbraak. Het is absoluut wel bijzonder dat ik hier steer. Sowieso omdat het een heel belangrijk festival is. Er komen een heel soort mensen, sowieso gewoon mensen op aan, maar ook mensen die wel wat betekenen in de muziekbusiness. Dus dat is heel belangrijk. En het is heel leuk dat het tussen al die grote namen is. Jan-Pier Brands is docent aan de Popacademie in Ljouwert en ex-directeur van het festival. Wat typeert Eurosonic Noorderslag nevens hem? Het gaat voor een deel om handel, dus vraag en aanbod bielko brengen. Bandjes die optreden willen en festivals die naar je bandjes gaan willen, platenmaatschappijen die bandjes gaan willen. Maar voor mij is het vooral de leert van nieuwe muziek. Dus nieuwe opwindende muziek voor het eerst. En ik zie dat die letter groter worden, dus op de grote festivals staan of hits krijgen of platen verkopen. Maar het idee dat je voor het eerst aan bands schenken is, dat is van mij de drive, zeg maar. Een van die bands is Daily Bread, ook verbonden aan de Friese Popacademie. Merk je tijdens deze dagen dat je echt stappen maakt als band? Ja, want er zijn al 5 concrete boekers voor het buitenland rond. Dus we merken wel dat het de invloed heeft, ja. Dat het zeker wel helpt. Dat is in de afgelopen dagen tot stand gekomen? Ja, is in de afgelopen 2 dagen. Eurosonic en daaromheen eigenlijk is dat al gebeurd. Ja, dus hebben we nog de slag niet eens gehad en we hebben nu al 4 concrete... 5, wat zeg ik, 5 concrete boekers hier in Duitsland, Europa. Noorwegen, België en wat was het, Zwitserland, Oostenrijk volgens mij. Ja. Hoe voelt dat? Is het een beetje een soort van rollercoaster waar je ineens in terechtkomt? Of valt het er wel mee? Ja, het is wel gek. Het is echt, voor de champagne moet nog gekocht worden. Ja. Zeg maar, we zijn nog een beetje beduust ervan. Het gaat natuurlijk ook veel langs ons heen, omdat onze manager ook veel doet wat dat betreft natuurlijk. En, contacten en zo. Maar voor je gevoel, tenminste voor mijn gevoel, doen we dit en we een boeken in Noorwegen. Ja. Zeg maar. Ja, het is een soort mijlpaal in de carrière. Van het hier staan, dan ben je al een stap verder dan het beginnende bandjes, zeg maar. Zeker Noorderslag van Nederlands bandjes is dat gewoon een erkenning van dat je goed bezig bent. Echt op niveau. En dat de programmeurs van Noorderslag het idee hebben van dat bandje dat kan wel wat worden. En het is wel leuk, want Flint hier weer Kim Jansen die hier, of ja, wie Flint hier. En dat is zijn oudste dit project in feite. Dus dat zijn leuke dingen, vind ik. Op de Popacademie heb ik wel ontdekt hoe ik in de muziek verder wil. Ik wist dat ik jongen wil, maar ik wist net hoe. En ik had daar de kans gekregen om me te ontwikkelen en om mijn eigen vestjes te doen en daarin te verbeteren. En vooral dus juist toen merkst op zo'n Popacademie is er een heel soort diversiteit. En dat is in het echt extra. Dus dat is eigenlijk een soort de Liedse wereld, de wereld in het Lieds. Het is eigenlijk een soort voortraject van wat er echt gebeuren gaat. Wij vinden dit echt gewoon les. Dit is gewoon praktiek en zo werkt het. En wat hebben wij verder als opleiding, beter kist net in feite. Dus dat zit hier midden in de industrie. Dus hier gaat het om. En daar kist een theorieles hoe of wat dan ook. Maar dit is eigenlijk, studenten maken hier een stap. En de meesten die bereiden zich goed voor op het optreden en wij vertellen van speel je zo volle mogelijk, net 1 keer, dus, maar zo volle mogelijk. Dus organiseer desnoods zelf optredens of zees op alles ja en laat die zo volle mogelijk zien. Nou, dat doen de meeste mensen die doen dat en die zullen er uiteindelijk echt profijt van hebben. De dagen voor Noorderslag staan in het teken van het Eurosonic Festival. Daar ben ik een soort Friesen bij belutsen en spelen ik nog eens 15 Friese bands. Hebben bands op dit festival er voordeel van dat ze uit het noorden komen?
zo de meesten in de organisatie, de meesten die binnen haar noordelijke roots, zeg maar. Of in Friesland of Grains. En ja, ik denk wel in die organisatie is het wel het idee van als het in het noorden, of het nu het Grains of Friesland is, maar dat het daar goed mee gaat, dan is dat wel een wat extra's hier voor het evenement. En ja, hier, omdat het in Grains is, wist wel, ze hebben wel het gevoel van, nou ja, dat het maar een van us, zeg maar, dat het, dus uit het noorden dat het goed gaat, dan jouwt het wel een extra cachet. En ik vind het ook wel mooi, want er is op Eurosonic, dus op de Toons en Vreeds hier in de binnenstad, zijn er al hier mogelijkheden van mensen uit Grains en Friesland om hier op te treden. Dus Grunt Sonic hier dat dan en Friesonica, dus speciaal voor mensen uit de regio zeg maar, om zich te presenteren. En ja, dat is gewoon verschrikkelijk dat als het uit Zuid-Holland komt, dan kan je er eigenlijk net tussen komen, of uit Limburg. Dus dat hebben wij als voordeel, hebben we dat. En ik denk ook wel in de programmering van Eurosonic, of van Noorderslag, als het ja, kwaliteit had, dan had iemand uit het noorden toch wel misschien wel een beetje een streepje var.